De chef die zit om de avond aan de tafel met zijn 2 jongens, Jos en Mil, en Meliske zijn dochter. De Jos die werd de komende week 18 en ja, hij wil eigenlijk zijn pa al lang iets zeggen. Ja pa, ja, ik weet niet hoe zeg je dat? Zeg het maar jong, zeg het maar. Tegen mij mag je al zeggen, dat weet je toch. Ja pa, ik ben homo. En hij blost zo, blij dat het goed is. Homo? Zei Jeff. Zie jij homo? Jo, maar pa zit Mil. Daar moet je tegenwoordig toch niet van verschieten, zal hè? Dat is tegenwoordig normaal. Ik ben immers ook homo. Maar enfin, gij ook al. Dat mende niet. Allebei. En waar zit dus moeder van? Die weet dat misschien al langer. Ja, die weet al even. En dan wil dat zeggen dat we van zijn lijf geen schoondochter gaan hebben. Jawel pa, zegt Lieske. Dat is niks, ik ben immers ook lesbisch.